Goeie en welkom bij het muzikale Dwarsplein van Friesland. Joert met nog een optreden van Mr. and Mrs. Maar we hebben de punkband uit Ljouwt der Untergang hier. Met een bijzonder verhaal hoe een nije plaat. En Paul Horrius die stiet samen op het podium van Steen in Carré. It's been a few months now since I've been lost, girl. I know what I said, love. You were my whole world. I tried to keep it running, but I couldn't keep it spinning. How hard I tried. The summer seemed endless. We had so much fun then, and I really loved you. But days they got colder. I tried to wear the jacket, left my heart between the brackets. I really tried. Still it breaks my heart to say I'm moving on. Don't wanna be nervous, don't wanna be speechless. Right now I'm looking for the words to say. I don't wanna stutter, I don't wanna stumble, 'cause I'm the one who's walking away. It's not I don't want you, it's not I don't need you. Things change, that's all I can say. Is it alright that I feel alone? Now I'm by your side. 'Cause even the best songs, they can't last forever. And we were a good one, it's what I remember. But I won't keep repeating, 'cause I'm stuck within this feeling. But man, I tried. Still it breaks my heart to say I'm moving on. Don't wanna be nervous, don't wanna be speechless. Right now I'm looking for the words to say. I don't wanna stutter, I don't wanna stumble, 'cause I'm the one who's walking away. It's not I don't want you, it's not I don't need you. Things change, that's all I can say. Is it alright that I feel alone? Now I'm by your side. Don't be afraid, don't be afraid. Keep your head up high. You'll find your way, you'll find your way. There's no need to hide. Throw it away, throw it away. At least I don't regret it. Don't regret a single day. Don't wanna be nervous, don't wanna be speechless. Right now I'm looking for the words to say. I don't wanna stutter, I don't wanna stumble, 'cause I'm the one who's walking away. It's not I don't want you, it's not I don't need you. Things change, that's all I can say. Is it alright that I feel alone? Now I'm by your side. Is it alright that I feel alone? Now I'm by your side. Trintje en Freek, ja, die komen gewoon uit Friesland wij. We zijn blij dat ze even in de studio winnen hier met de volslijnde band. Single is uit, ik ben al je plan voor EP's en ik hoop dat ze nog eens een keer komen. Ze winnen al eens een keer West, maar dan met sint twaalf. En ja, ik ben er wel heel benieuwd hoe via deze fantastische, talentvolle mensen, hoe via ze komen. Met geweldige muziek natuurlijk, country pop. Ook geweldige muzieksprutsen, maar dan iets met gitaar en roege teksten en een bijzonder verhaal. Live in de studio, uit Ljouwt, der Untergang. Op
zijn. Ze zijn voor niemand bang en ze kennen ook geen pijn. Ze geven vette feesten, maar stevig wordt verzopen. En waar je heel goedkoop voor je exclusief kunt kopen. Ze hebben mooie vrouwen en dat is niet zo raar. Want ze hebben grote lullen en ze oefenen met elkaar. Ja, er zijn net goede minnaars, wat elke vrouw wel weet. En daarom hebben truckers mooie vrouwen bij de pleut. Was het maar een trucker, schurend door de Brennerpas. Met een 30 tonnen diesel, met een huisvlag in mijn sas. Was ik maar een trucker, in die eindeloze nacht. Met die vlam in de pijp, en een vrouw die op me wacht. Na een dag van lust, dat ik zo geen zin in terug. Het gaspedaal gaat neer en ik zit er van geluk. Het zeepijn gaat uit de speakers, het is een feest in mijn cabine. Het is een godsgeschenk, zo je geld mogen verdienen. Ik baar me in Valhalla, dan een beetje in het rood. Als ik geen trucker was, nou dan was ik liever dood. Ik laat het turbo janken, ik geef hem op zo'n flikker. En pak ik bij jou in de lezer achter op mijn sticker. Word ik melancholisch op die eindeloze baan. Dan wou ik dat ik thuis was, thuis bij mijn eigen lieve Sjaan. Voel de tranen branden, hou het niet langer droog. Maar plotseling schrik ik wakker. Kut. Was ik maar een trucker, schurend door de Brennerpas. Met een 30 tonnen diesel, met een huisvlag in mijn sas. Was ik maar een trucker, in die eindeloze nacht. Met mijn vrouw in de pijp, en mijn vlam die op me wacht. En dan allemaal, was ik maar een trucker. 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 Ja, lekker beginnen van Noorderwind. Der Untergangs komen jullie uit Ljouwtwij. Bijzonder verhaal, ze gaan een plaat uit. Ja, echte punkmuziek met Nederlandstalige teksten. Gitte koe de stad Ljouwt. Maar er zit ook een bijzondere laag onder. Dan geven mij de man straks nog goed praten. Want Danny, de oud drummer, verstoor in je hier verlien. Dan gingen ze nog live-opnames je lezen eigenlijk. En uit die live-opnames hadden ze weer een soort drumtrack hellen. En daar hebben ze deze plaat weer op baseren. Wat ik al zei, een bijzonder verhaal. Dat kan ik vertellen over Paul Horjes. Die ken ik als een fantastische muzikant. Hier uit Frieslandwij. Sjongt, maar speelt ook wel instrumenten. Ja, en die kwamen eerst te lonen in The Last Ship. Dat is een prachtig mooie muziekvoorstelling van Sting. En die spelen in Carré 2 weken lang. Ze komen nog weer om trouwens in september. Ja, een wereldster. En dan steer je er ineens in Carré op Snijdermoorn. Ik ben aanreiziger naar de haardstad van dit loon. En ik trof Paul Horjes in Carré. Aye, the footmen are frantic in their indignation. You see, the Queen's took a taxi herself to the station, where the porter, surprised by a lack of royal baggage, bustle her and 3 corgis to the rear of the carriage, for the train it is crammed with all Europe's nobility, and there's none of them famous for their compatibility. There's a fight over seats, I beg pardon, your grace, but you'll find that one's mine, so get back in your place. Ah, but where are they going, all the porters debate? Why, they're going to Newcastle, and they daresn't be late, for they're launching a boat on the tiny tide. Nou, we zijn hier in Carré in Amsterdam. Ja, geweldig om hier te staan en hier op te treden samen met Sting in het koor. En ja, het is gewoon geweldig om hier te wezen hier in Amsterdam. Ja. Wat is die rol? Ik ben over het algemeen ben ik ja, havenarbeider of scheepswerfarbeider. En af en toe ben ik ook onderdeel van de community, dus van de gemeenschap, zeg maar. Ja, ja. Ik ben te lang om door middel van mijn organisatie, Prestige heet dat. En dat is een korenorganisatie, toch heel Nederland. En ik ben dirigent van 12 popkoren daarvan.
in Grains en in Drachten. En vanuit deze organisatie heb ik een professionele koor, of professionele, maar ervaren zangers. En die komen eigenlijk uit heel Nederland en dat werd dan Precision Pro. En die waren vregen voor deze shows van Sting. De repetities waren over het algemeen in een klein carré. En dat was in een soort, nog 2 treden hierboven. Het is vrij heeg, moest ik best wel volle treppen omheen nemen elke keer en op en deel. En daar in een ruimte waar we dan repeteren, met piano erbij. Eerst maar de musical, of de music director van deze productie. En ik maar de dirigent van Precision Pro. En even nou, en later kwam Sting en ik sta maar binnen. Dus dat was wel een verrassing. De wie er niet. En dan wist ze niet dat zong van Sting. Ja. Hoe wie dat? Nou, dus ik daar komt hij binnen. Oké, dan moet ik ben alles op scherp. For we'll get to the shipyards, or we'll end up in jail when the last ship sails. Oh, the roar of the trains and the cracking of timbers, the noise at the end of the world in your ears, as a mountain of steel makes its way to the sea. And the last ship sails, and whatever you promised, whatever you've done, and whatever the station in life you become. Het is met name, het is een gemeenschap die heel erg leeft rond een scheepswerf in het pakje Wallsend, als ik het goed heb. En daar gaat op een gegeven moment die scheepswerf, die krijgt op een gegeven moment een bericht van de overheid in die tijd dat ze tegen moeten. En dat liet die gemeenschap net op zich zitten. Dus het is een, ik vind het een bijzondere man. Hij is, het is ook wel een beetje een eindselganger, dat merk ik wel. We hebben een rustige man is het. Maar ik sta even een praatje met hem uit. Dat zit hij wel verdiepen, jawel, ja. We gaan hem toch horen hoe het waar? De kelt of niet? Ja, nou, ik ben bij hem helemaal klappen geweest. Hij had een hele speciale manier van klappen. Hij strekt echt zijn hand en dan doet hij dit. En dat kent net iedereen, dus hij weet dat ik aan het oefenen met wat andere actrices. En dat ken ik wel. Dus ik heb met hem samen aan het klappen geweest. Maar dat doet hij tijdens nummers, tijdens de shows, doet hij dat ik wel. En ik zei van, als het een beetje vol, ik het al even mijn moeder. Want soms is het best wel dreigend ik wel voor een man die, hij gaat al richting de 80, dus dat denk toch wel dat het wel energie neemt van die man. Dus daar denk ik even over aan van, heb je nog genoeg energie ervoor? And the cracking of timbers, the noise at the end of the world in your ears, as a mountain of steel makes its way to the sea, and the last ship sails.
De Untergang, ja, live hier in de studio. Toffe band, kom ik jou bij. Bijzonder verhaal dus, nogmaals. Plaat is uit, gewoon op vinyl. En het gaat vooral over jou. Maar eigenlijk het verhaal achter deze plaat is de drummer die dus een hier verliezen samen verstoor. En opnames, live opnames nog weer broek binnen om deze plaat opnieuw eigenlijk in te spelen. Dus ja, ze komt toch een heel soort zaken weer bij elkaar. En Danny, de drummer, had ooit bij mij de Untergang hier in de studio zitten. Dus ja, ik vind het wel mooi om daar nog even om te tekenen. Ja. Omtekenen, jou weg graag een jonge talent. Meesten die gewoon een cursus jong nemen, de gitaar pakken, noemen schreeuwen. En dan zeg ik altijd, kom maar wel. En door die ding. Patrice, welkom. Leuk dat je er bent. Ja, hoi. Nou, dankjewel. Ja, Van origine ook het Holwert en de Born. Dat is best een echte vrije zin wat dat betreft. ja eigenlijk wel. Ja, klopt. Hoe lang speel je al? Ja, ik ben begonnen met gitaar spelen. Toen ik 13 weer, dus, en ik had het jong letter oppakt. Ja, dacht ik, dat ik daar direct bij. En nou, een tijdje niks meer in. En toen toch eens bij jezelf, ik moet het weer even oppakken. Ja. En dan ben ik nou met de maanden, dus eigen nummer uitgebracht en bezig met de tweede. Ja. Ja. Want ik heb wel eens wat tips en doe ik wat les in jongen of gitaar spelen. Hoe zit het eigenlijk? Nee, ik ga geen gitaarles meer. Nee, ik ben sinds kwart zangcoach. Oké. Ja. Oh, die jouw zelfcoaching? Ja. Dus bij Sing Friesland. Ja. Wauw, oh, dat is wel fantastisch. Ja, hartstikke leuk om te doen. Ja. Dan pakt het weer wat op. Wat dorst? Alleen of met een band? Hoe zit dat? Ja, ik doe mijn band. Maar wat vrienden. De tweede week volgende maand, 14 februari, maar je op in de gondel, in de Oude Boon. Ja. Dus, en dan speel ik nog in een orenband, een rockband. Ik toch? Ja. Dus, Maar je het solo? en you big solo, ja, dat doe ik wel. Ja, van alles wat. Ja. Skus je eigen noemers? Ja. En, Of een zekje. ja. Je dan tussen zit te pingelen in, weet ik veel. Hoe ontsteert dat bij jou? Ja, nou, als ik eerst een onderwerp heb en dan begin ik eerst wat te pingelen en dan ging ik tekst wat scrollen en dan cross ik het weer wat trouw en dan gooi ik het weer verder en dan begin ik weer op na en zeg je het wat. Ja, en daarna komen de akkoorden. Ja, zeg je het wat. Ja, ook een geweldig verhaal. Wat was het? Ja, met de band op paard, dus maar ze nou wat solo begrip ik wel. Ja, van alles een beetje wat. Maar krijg wat op mijn paard komt een werk voor vregebeurt. Ja. Af en toe die naam had, die artiestennaam is Patrice met 3 keer S. Ja. Maar even niet lezen. Ja, nou, dat vond ik wel mooi. Ik denk, nou, Patrice, mijn INS, dat bezit al wat, geloof ik. Of er weer al eentje op socials. Ik denk, nou, dan moet ik maar 3 S'en van maatje. Ik vond het eigenlijk wel mooi. Het liep het wel mooi. Ja. Ja. En zit er voor jou al wat op de socials of tenminste op de streamingsdiensten? Of mag dat al je nog publiceren? Nou, ik ga sowieso e-nummer This Way. Die zit al op Spotify en YouTube en al die oren streamingsdiensten. Dus, ja, en de socials natuurlijk. Ja. En dit is de bedoeling een beetje, je met trok in, hè? Ja, dat is wel de bedoeling. Dan kan je nog meer noemers van Patrice. Hopelijk wel. Ik ben hier voor mijn volgende bezig, dus die ga ik nou een keer krijg spelen, maar die moet nog uitkomen. Ja. Goed, mooi dat ze er is. Ja, ik vind het leuk. Meestal de poort te bieden. En in dit geval ik mij zang, gitaar, gewoon solo, steen, spelen. En dan kon ik haar doen. Patrice live in Orwin met 3 keer S. There's ivy coming through the cracks. Your roses bloom on my side too. Guess beauty don't ask for a part of you, and a new roof you built last fall, and you rebuild it again. Yeah, you rebuild it again. And it leaves like it's trying to hug my wall. The walls could talk, they started mumbling, mind your own business. And I said, hey neighbor, stop, got legs, it's rolling through my new bed. Your young shows up like it pays the rent. You slowly claim my backyard.
try to talk, even wrote a letter. Somehow you kept it all this time. And I said, hey, you just rolled your eyes at me and nothing seemed to matter at all. And it leaves like it's trying to hug my wall. The walls could talk, they started mumbling, mind your own business. And I said, hey neighbor, your stuff got legs, it's rolling through my new face. Yeah, it young shows up like it pays around, you slowly climb my backyard. And I said, hey neighbor, your stuff got legs, it's rolling through my new face. Yeah, it young shows up like it pays around, you slowly climb my backyard. You slowly claim my backyard. Jong talent, we jou ze graag een koers. Zeker ook deze Patrice. En ja, ik hoop dat we meer van haar jaren. Jong talent, dwaks ze net mee te nemen. Dat ben wel absolute talenten. De volgende band, je had er alleen wat verzoen. Der Untergang. Ja, ze gaan een prachtige plaat maken. Ik ga even naar dag Wim. Dag Willem. Ja, ik denk dat het liep wel leuk begin. Je ben je vanwege deze plaat, maar stel eerst de band even voor. Nou, wij zijn de Untergang. Ja. Dit is Roel, Hey Roel, hey. bassist. Ja. Dat is ook Wim. Ja. Als we namen waren op, dat is de gitarist. Ja. Dat is onze nieuwe drummer, dat is DB. Ja. Laat even horen. Oh, nee, ja. Hij is geen stokjes meer. Meestal doen ze het wel, goed. Ja, dat zijn drummers meestal wel goed. Dat is onze nieuwe plaat. Vertel even, dat gaat over Leeuwarden. Het gaat over... Het is het mooie van Leeuwarden. Ja. Dit mag ik even hem de credits geven. Dit heeft hij allemaal gemaakt. Dit zijn allemaal dingen van en uit Leeuwarden. Wat hier bijzonder aan is dat natuurlijk ook een soort van nagedachtenis is van onze vorige drummer, van Danny, die overleden is, dik een jaar geleden. Ja, dat weer echt heel plotseling, hè? Dat was heel plotseling in zijn slaap, net 50. Ja. En wat het mooie hiervan is, ja, afgezien van de hoes, is dat het zijn drumtracks zijn. Van het laatste optreden in de Neushoorn. Wij hebben dat weer bij ingespeeld. Dus het is een soort van semi-live plaat. Eigenlijk is het een afsluiting van een periode. Ja, en een opmaat voor een nieuw begin. Ja. Dat is even een heel kwart het verhaal, maar wel een emotioneel verhaal. Want hij hem dus een raar gek hier gewoon dus. Eigenlijk wel, ja. Ja, allemaal. We hebben ook gespeeld op de begrafenis. Dat is een van de meest bizarre dingen die ik zelf ooit heb meegemaakt. Hetzelfde recept met zijn drumtracks. Ja. En ik moet zeggen, ja, je staat er in een kerk voor allemaal mensen die allemaal wat droevige verhalen hebben. En in één keer ga je een liedje over padvindertjes staan zingen. Ja. Vertel, ja, hoe hij hem dat hoort, maar die drumtrack, die lei ergens nog? Of hoe kwam je hem op dat idee? Mag ik zien naam maar even goed zeggen. Van, er was een jongen bij Fightfest, die maakte de speciale Matthijs Kooi, als ik me net vergis. En dat ik het me wel vergis, sorry. Maar die hier er alle professionele opnames maken. Weer een 6 camera standpunten, een computer. Maar hij hier alle opnames uit het mengtoneel trokken. Oerdijs hier er een filmpje op Facebook zet van de Untergang. Daar hou ik van. Dus ik denk, ik moet die man even hebben. Want ik wil die opnames ook hebben. Ja. En hij is best, hij had het opgestuurd. 72 gigabyte om data. Kijk, dan heb je wat. Dus ik denk, ja, snel verwerken en zo gauw mogelijk ben van de Huddeskiewouw. Want ik ken zelf niks meer. Nee. En ik heb de audiotrack even beluisterd. En ik denk, nou, hier ken ik niks mee. Nee. Toen heb ik alles eruit gehoord. En nou is het zinwurig zo dat die moderne apparatuur, die bewaar je toch kennelijk nog ergens in de kerstgeheugen. Dus ik de drumtracks. Okay. En dat bieden dus al je nog. En dan komt het verhaal bij Roel. Want Roel heeft eigenlijk het geluid helemaal oppoetst. Die heeft u er al hier al gehoord. Zodat het eindelijk nog een drumtrack weer van Danny. Ja. En al het restgeluid heeft er al hellen. Ja.
Ik ga even een rol, maar even toch hoe Danny. Als dat wat verwerking tussen? Ja, we Snijn hebben plaatpresentatie gewoon weer. En aanladen stro, ja, verwerk je dat net. Dus zolang als ik in bandje speel, zo'n beetje wie dat mij, tenminste niet jullie oud, wie dat mij Danny. Ja. Dus dat vergeet je net. En ja, hij is goed geweldig vonden. Dus het is heel mooi dat hem staat voor eeuwig. Ik ben er echt onder indruk. Maar goed, dat moet al je technisch maar lukken. Dat. Wie het een klus of valt het wat daar? Goed het man. Ja, hè? Ja, de opnames weer goed, dus dat is... Ja, daar begint het mee, hè? Want daar staat ik nog op pompenmast. Klopt, nou ja, een beetje mixen, dat vind ik altijd wel leuk. Ja. En de tracks weer een goede gebroeken, dus het weer goed het man. Ja. En dan is het afspelen en mij spelen dan in de studio. Hoe werkt dat? Ja, klopt. Ja, gewoon bij het begin beginnen. Ja. Dat is het. En Danny bepaalt het tempo. Ja, dat had een goed in. Ja. Wauw. Je had strak die in toen. Dus de cool. Bijzonder, hè? Zeker, ja, klopt. Ja. Nou goed, van zo'n band en hier valt zo'n jongen voor. Dat is raar, hè? Dat is heel raar. Ja, nou ja. Maar we hadden wel een goede waarom kregen. Ja. Maar ja, het is, we missen hem natuurlijk ontzettend. Dat is één ding dat zeker is. Ja. Ik als voor hun. Goed. Zien mij Littenskip zit je op deze plaat? Dus. Ja, klopt. Ja. Dat klopt. Ik ken daar als een man die zich aardig druk hoort met vormen jou en dat soort dingen. Komt zo'n ja, maar er zit ook nog een maak even chill letten. Een leerboek bij. Nou ja, voor u is binnen de songtekst. Ik denk dat is Wim's idee geweest. Ja, tuurlijk. Ja. Want die songteksten van Wim die ben natuurlijk hartstikke belangrijk voor u als band. Ja. Dus, en soms, als we nog iets kroegjes staan, dan is het net altijd even goed te verstaan. Dus we dachten, er maakt een leerboek bij. En de voorkant van deze plaat, dat is The Great Rock and Roll Swindle van de Sex Pistols. Maar dan op zijn layout. Op zijn layouts. En ze hebben bij elk nummer eigenlijk een LP-hoes of een single-hoes of zo hebben gepakt. En die hebben misbruikt voor uw eigen doeleinden. Ja. Dus was ik maar een trucker. Ja, daar kom je ook al bij Henk Wijngaard. Ja. En nou ja, deze of Speed spelen we op uw eigen manier. Ja, dan kom je net al Motorhead heen. Nee. Dus goed ik net. Dus het is een mooi boekje. Ik denk Danny nog bij Lemmy zit. Ik denk het wel. Onder Peltje. Ja, ik denk het wel. Ja. Wim, kom er nog even bij. Waarom keer van Leeuwarden? Gewoon dat lijf van de Hoorn? Ik woon er. Ja. Ja, kan er niks anders van maken. Ja, nee, maar goed, ik kan kiezen om een ooronderwerp. Maar dit week gewoon duidelijk, wij willen iets over Leeuwarden vertellen. Nou ja. Dat mijn mooie Leeuwarder accent. Nou ja, ik ben geen Leeuwarder zoals je... Oh! Ja, hoe lang wennest u hier al? Nou, langer dan ik mij kan heugen. Ja, dat is gewoon een Leeuwarder. Ik ben een echte Leeuwarder. Gewoon een Leeuwarder die wat vreemd praat. Nou, zo is het maar. En het is een stad waar ik van hou. Dus dan maak je makkelijk zo'n... Is het pure liefde of haatliefde? Nee, het is pure liefde. Oh, het is, laat ik het zo zeggen, als ik ergens anders kom... vind ik het leuk. Ja. En ik ben blij als ik weer terug in Leeuwarden ben. Het ultieme thuisgevoel. Ja, precies. Nou, en dat is het. Het is een groot dorp. Ja. En dat is misschien voor niet iedereen even leuk om te horen. Maar dat vind ik het fijne aan Leeuwarden. Ja. Ten net is je mijn eerste plaat die hem opnemen. Maar dit bijzondere proces maakt het echt een bijzondere plaat dus. Het maakt... En een bijzondere ervaring. Ja, nou allebei wat je zegt. Ja. Het proces was bijzonder. De ervaring bijzonder. En als ik hem zo zie en als, wat hij ook zei, zoals afgelopen zondag ermee bezig zijn. Ja, het heeft een lading. Het is een plaat met een lading. Het is ook gewoon een ding om trots op te zijn. Want ik vind het, moet ik zeggen... Ik ken een aantal platen. Ik vind het toch wel een van de beste platen van de afgelopen zoveel jaar. Die zijn gemaakt door een willekeurige band uit wat voor land dan ook. Ik vind dat zo'n mooi statement. Daar ken ik net doorheen. Hè. Jongens, blijf zitten. Drummer, te gek dat je erbij bent. Hij is uit. Hoe kan mensen hem krijgen? Is hij te koop ergens? Je kan hem wel ergens een linkje vinden. Ja. Dan kom je bij hem. Op het label, de Pick-Up Records. Dat is, ik zit voor de mochtplaat. Ja. Die is al, ik denk, voort. Zo'n beetje. En dit is het volgende project. Nog één keer, bij wat mensen wijzen? Pick-Up Records. Mooi. Deze plaat, maar ze zijn nog net van mij. Live in Orwin, die ondergang! Een stukje paradijs in de kop van Nederland.
onvervalste te gekke punk. En dat in het Nederlands. Nou ja, heel liefwaarders. Wim, de jongen is natuurlijk geen liefwaarder van origine. Maar goed, hij doet wel het verhaal. Het bijzondere verhaal van deze plaat. Er zit ook nog een mooi liedboek bij. Dat mijn punkband maakt dat ze vaak mee. We gaan nog een nummer trouwens. Net 14. Nog winnen er alle werkdagen op de radio. Tussen 6 en 7 uur. We zijn er ook op internet. Onder andere op YouTube. En natuurlijk op televisie. Zoals deze versie. Ik hou me stil. Dit ben ze nog één keer. Live in Orwien. Der ondergang.